Tegelmouwstap, hè? Dit is het. Ja, dit is een hele collectie. Een uitgehaald gelopen hobby. Ik mocht graag fietsen. En ja, en dan keek je wat. En zaten we aan de... Ja, je ziet de fiets van It's Postma. Die heb ik specifiek bij mij hellen. Heb kocht. En dat ging net zonder vroeger als rood. Je hebt op 4 jongen om bezig geweest om het vreemd mooi in originele staat te krijgen. De fanatieke heersjorgers die moeten jou kennen. Waar zoenen ze jou van kennen? Oh, van het miljoen. Wat voor miljoen? Ja, nou op 12 Pinksterdag. 12 Pinksterdag, maar in Halvert. Maar jou zegt, ja, doe wie ik de man van een miljoen. Wat heel doe? €1 miljoen krijgen? Of, 1 miljoen kilometers op de fiets. Geregistreerd. In boekjes. Maar jou bent dus intussen mooi pensioen. Ja, dat bevrijd. De heugelijke dag in bevrijd. Laatste werkdag. De laatste werkdag is 14 maart. Maar als je nou mooi pensioen bent, dat hoort te zien dat je nou dus echt alle tijd hebt om te fietsen. Ja, en hobby man, hè? Maar de fietsen om prutsen, hè? En nou denk ik nog even aan 2011. Wij staan jou in Holvert op te wachten. En toen vreeg ik jou dat aantal kilometers fietsen, vreeg ik jou, wat is jouw geheim? En toen zou jou net trouwd wezen. Nee, net er altijd kan je net maar beginnen. Maar wat je dus bij jou in het hok zit, dit is als het ware jouw familie ook het zo. Ja, ja, dat is wel goed. Ja, want de meesten die hebben dat soort. Kun je ook uitlezen, wat is er nou zo mooi om fietsen? Jongen, dat je de boete laat, hè? En je kan mooi om je heen zien, nou. Je schuurt alles, nou. En je komt echt wel op plekjes waar je nog wel net komt. Dat je daar altijd net komt, daar kan je ook in, hè? En nou ben je mooi pensioen. Hoeveel uren in de week zit je nou op een fiets? Nou, 4 uur dus bereiken we per dag. Hoi. 4 uur. Jo, ben je net bang voor dat bekende zwarte gat? Nee. Helemaal net. Helemaal net. Ja, echt weer net. Goeie. Goeiedag. Wat ben je helemaal nou aan? Ik vreeg me zat wel eens aan. Dan vreeg het alle keer wat ben je aan de man. Dan had je een strand in eigen wel. Hè? Nou ja, maar dat is om eerlijk te zijn net natuurlijk. Ik doe net. Oké. Nou, Nou, bedankt voor jouw antwoord. ja. Mijn hele bal wordt er iets kort. Dat gaat wel eens zo weg, ja. Dus je repareert de boel even voor de meesten? Ja, zeker. Nou, ik heb centjes erin. Maar hij heeft net koorts, hè? Zullen ze er nog bezig? We hebben extra dingen, hè? Dit is in verste maat, of? Ja. Ja? Nou, de peuterklaas ben wel bijna nog. Oh? Ja. Anders kijken. Ja? Ja, net even nog. Nee. Maar is het je morgen bureau dan, of? Nee, dat net. Nou, net. Maar toen, want waar vind je hem dat het is bijwerken dan? Kijk. Ja. En toen dacht je van, dan wil ik het ik. Ja, ik denk ik wat naar hem daar. Dat zou extra wel ding. ja. Nou ja.
Wat hartverwarmend. Oh nee. Ja. Ja.